Welkom in het programma Koken met Ton. We zijn geland in Pij, verstaan net voor de breer. En anders wordt er van net gezeten. Maar Pij is ook een leuke plaats. Hier ligt een hele bijzondere Griek. En dan gaan we vandaag eens lekkers koken. Kom eens even met. Ja, en Wim zit natuurlijk weer bij de Griek binnen. Funske. Ja. En Fons, ik dacht dat ze verkocht was en jij niet eter of kok. Nou ja, de wedstrijd. Ik eet natuurlijk bijzonder graag. En ik heb toch ook hier goed genuttigd op Schilberg gedaan. Wat Schilberg? Ik meen dat van P-zoten. Ja, daar kan ze over twisten, maar laten we zeggen, het is een begrip en echt daar aan het spoor. Dat ik echt, en aan deze kant denk ik groot P. Maar eigenlijk zeggen we hier een echt, we kan hier van Schilberg, we kan hier niet van P. De P'eneren denken het anders over. Ja, maar dan heb ik het toch goed gezegd, we verzinnen een P. Dit heb je goed gezegd. Ja, want de Remun, als ik in het veld ben, zeg ik ook Remun. Zeg ik, oh, ik ben in het veld. Nee, oké. Maar goed, ik heb het hier goed genuttigd. Ja. Voor het programma Koken met Ton. De wedstrijd is geen reclameprogramma. Maar Juliano, die de baas is en de eigenaar is, daar heeft hij een waanzinnig mooie keuken neergezet. En dat is wat echt de moeite waard is om daar eens te gaan koken. Met TV11, met Koken met Ton. En daar zult je trots op mij zijn. Ik heb ze nooit zo'n keuken gezien. Zeg. Het gaat me niet om de keuken, helemaal niet. Voor ons het gaat me erom wat ze klaarmaken. Want de jongen moet wat in het buikje krijgen, je moet weer een paar kilootjes erbij hebben. En natuurlijk, Olaf, de vrek van de hongersmorgen, zei jong. Ze noemen. Dus veer komen voor het eten. Wat doe je? Toen ook zo de keuken. Ik kom en voor het eten, want dat is prima. Ja. Uitstekend. Hè? Ja, nee, laten we gauw beginnen. Okay. Maar de keuken is fantastisch. Afgekort, blief alleen maar. Oké. We gaan eens kijken. Fons, ik heb een extra shirtje wat ik metgebracht. Toen krijg je min man door jou. Dat is een klein muitje. Dat is het groeien, hè? Dat is een klein muitje. Zie je dat? Kijk eens, kijk. Dat is duidelijk gedaan afgevallen. Met lichtigheid, pas het net, hè? Oei. Hij zit op min maat. Hier, toch hem eens dicht. Och, dan moet je dat dan nog vastmaken. Dat is het. Ja, dan hoeft En dat, is slechter, dat niet te doen natuurlijk. Dat is handig. Zo, Kijk, alsjeblieft. dankjewel hè. En Kijk, dat past wel. dan gaan we nu eens naar die keuken kijken, Tom. Aha. Kijk, dan zijn ze al bezig met de voorbereidingen voor vanavond. Dat is Juliano. Goedemiddag, hi. Sorry, ik heb, ja, Tom hi Tom. en Juliana, wat ben je nou aan het maken? Ik ben nu gyros aan het maken voor vanavond. Aha. Wat is gyros? Gyros, ja. Gyros, dat zijn die stukjes vlees wat in die keuken komen. In die speciale broodjes, hè? Nou, niet alleen in broodjes. Hè. Ja, kan ook zo bij frietje en... Ja, Dus Fons, we gaan vandaag gyros maken. Nee, Juliano gaat een heel speciaal Grieks gerechtje maken. Ja, maar dat kan Juliana me beter vertellen als ik, want u zijn zoveel met die moer tussen. Dat moest dadelijk eten. Laat Juliano dat vertellen. Volgens Juliano. jongens, ik kan het platkallen tegen mij, maar Ja? ik verstond het wel, maar talen lukt me niet zo echt. Ja, maar ik vind het wel fijn dat ze goed kan. Dat vind ik wel geweldig. Want we zien een dialecttelevisie hier. Oké, mooi, zo. En dan kijken maar 120.000 mensen, dus die horen de geer dialect al. Oké, mooi. Wat gaan we dadelijk maken, Als ik Juliano? klaar met dit ben, dan gaan wij ter plekke bedenken wat wij gaan maken. We hebben al onze ingrediënten daar, dus Had je mij wat... had ze mij het vreugde laten komen en verband dat ik die moet helpen, niet met of zo? Maar ik kom niet voor de werk, ik kom voor de eten. Je kent zich even ja, goed. dan zit ik in die Nou, je zit... voorbumper. Ja, maar je zijn toch al 30 kilo's vanaf nog meer. Ja? Ah, Ja. oké. Maar Juliano, je kunt het best het werk laten doen. Dat kent dat prima. Nee. Ja, gaan we dat? Ton is expert in het gyros maken. Ja, Ja. maar vandaag mag ik niet werken. Volgens mij is die afgekeurd, of niet? Of uitgewerkt, hoe zeg je dat? Uitgewerkt, uitgewerkt. Uitgewerkt. Oké. Oh. En nu een tomaatje voor de slechte ogen, zeggen wij. Is dat zo? Ja, nee. Dat zit hier niet in slechte ogen, maar... Waarom doe je dat? Gewoon zo voor de sap. Van de sap. Ah. De gyros blijft sappig. En dan, Dus als je toen gyros op de stengel zet, moet er boven in het tomaatje dan. Kijk, weet je dat ook alweer? Voor ons komen lekker de handjes wassen, jongen. Belangrijk. Belangrijk. Ogen
met dreft, hè, jongens. En met dref, hè. Dat is heel belangrijk. De handjes wassen met lef. Moet geen reclame maken bij ons in de zender. Hè. Hier is dus, de materialen staan in de keuring zoals het eigenlijk moet. Heel groot, overzichtelijk. Zo is het toch eigenlijk. Ik heb ze toegeschat kleiner. Maar ja, het is voor beperkt gebruik. Ik ben ook maar met 2 mannen. Kijk. Zo. Zo, heb je de handjes al gewassen voor ons? Dicht nog niet, ik controleer het hè. Ja, maar ik hoef dat niet. Ik doe geen kloten. Ik doe helemaal niks. Juliano, wat gaan we maken, vriend? Kijk, ik weet niet of je dit kent, hè. Want dat noemen zij kalfslende. Nederlands jonge kalf. Bijvoorbeeld Fons houdt nu misschien niet van kalf, dan doen we voor Fons een varkensasje. Snijden we medaillons. Maar ik ga geen heel varken opeten, hè? Dat denk je toch niet, hè? Die hele is daar, hè. Dat is gewoon de Oké. Wat is de rest? Bekrimese. Dat betekent eigenlijk een beetje de meze van de Bekri is een beetje de liefhebber, de liefhebber van een drankje, bij een drankje, bij een wijntje en zo. Ja? Elias misschien ook een flesje wijn gaan opentrekken. Ja. Ja? Oh. Ja, kijk, dit komen je beste kiekers zoals altijd. Hè, wat drinken we erbij. Maar de Griek is weer voor geweest zoals altijd, want die drinken zelf ook weer. En lekker wijntje. Juliano, wat lik je nu precies? Wat ze allemaal is gebroken? We gaan hier verse castagne-champignons gebruiken. Dan gaan we wat uitjes gebruiken. En daarna, bij dit gerecht wil ik ook wat gegrilde courgette en aubergine en wat geroosterde paprika's hier bij gaan gebruiken. Dus, En wat kaas? kaas is voor bovenop dadelijk Oh. kefalotiri noemen we dat. Olaf, het geet ik goed vandaag, joh. Ik heb ook een paar kilo bieden, Olaf. Denk ik. Ja, voor ons. Ik heb nog grotere shellekes tegen, dus het maakt eigenlijk heel weinig uit. Wat zeg je dat Olaf dan in een grotere shell? Nee, Olaf heeft geen shellek op. Oh, daar komen ze met de wien. Gezondheid. Gezondheid. Fonske. Oh jee. Gezondheid. Oh. Wacht even met Olaf proosten voor de kamer. Met Olaf ook, hè. Olaf, gezondheid, joh. Nee hoor, is daar. Dadelijk even de dronken cameraman, dat is een nieuw programma. Kijk, dat had ik een paar maanden geleden niet over te doen, dat ze weer langs me waren gekomen. Dan ging dat niet, maar nu gaat het heel erg niet. Ja, dan ging ze achter ons staan, dan ging ze met de boek over de kookplaat. Verzin die had boter in het wijkje. En door nou liggen van het vlees, liggen al vast erin. Hop, wat Uitstel voor. Groeien. geheime kruiden erop. Ja, we zijn niet geheim. hoor. Nee? Ja, maar mensen moeten dat thuis ook kunnen proberen. Hè. Welke kruiden zijn dat dan? Zout, peper, oregano. Zout, peper, oregano. Aha. Olaf. Zout, peper en oregano. En dat andere vertellen we Vriendelijk, niet, hè? hè, Fons? Op zijn Grieks. En dan anders eet er natuurlijk niet. Hè. Heb je er ook thee in zitten? Nee. Het is een beetje aromaat. Nou, maar gewoon. Aromaat zit erin. Lekker. Ja? Dat is een proeven. Nee, Dat dan... zei ik gewassen. nee, ik heb niet gewassen. Je mocht ze helemaal niet proeven. Ik Ja, kan maar- ik wel gaan op de tong leggen. Nee, laat gewoon zien. Ja, we zien hoe het corset en snijden. Dus het fijne dunne reepjes. Nu komt het overzien aan de beurt. Hetzelfde procedium. Of een procedé, wat zeggen ze er tegen afgegooid? Waarom kan ik even ze niet? Ja, ik heb van procedure deze geen verstand. Nee, want we hebben meestal van die zware procedures. Hè. Zo, het pepertje komt aan de beurt. Of paprika, wat is het? Maar zij... Punt paprika noemen ze dat. Punt paprika. Een puntpaprika. Hoe zeg je dat in Limburg? Een puntpaprika. Oh, voor ons thuis toe gaan niks alleen met de de test hoor. Ja, ik probeer het nou te doen. Ik heb deze dag eens gekookt met een hele bekende kok uit, van de televisie. En die zegt tegen mij, mensen die zich onzeker voelen, die hebben de hangende test. Kijk. Als ik hier in de keuken sta en zie naar Juliana bezig, daar werd ze onzeker van. Dan denk ze toch, ik kan echt niet koken. Ja, maar de loesterfonds, ik heb dich toch al goed bezig gezien. Maar Ja, maar deze routine, dat is echt dat is, moet ik eerlijkheidshalve zeggen. een andere liga. Hè? Hier hebben we varkensras en hier hebben we de kalfs. Ja, 3 pannen waar in 1 kalfs en het kalfsvlees zit en in 1 zit natuurlijk het varkensvlees. Wie het varkensvlees ook weer van? Oh, Het alweer. Varkenshaasje voor ons. haasje. En 1 maakt er dus de saus voor beide gerechten. Ton, dat is een haas, dat is geen verkje.
Ja, ik geef de gelijk van. Als je dat woord haasje of koophaasje bijvoorbeeld, de koophaas, je weet hè, de kopstuk van de varkenshaas. Ja. Ja. Meestal heb je klanten in de zaak die denken dat het echt een haas is. Hè? Ja, dat geloof ik graag. Nee, ik lust geen konijn, zeggen ze dan. Het is wel zo, als ze met de jeugd vandaag spreekt, kunnen ze zich niet voorstellen wie die beesten eigenlijk in totaliteit doet. Ik moet zeggen. Nee, die Ze denken- weten überhaupt niet wie de varkens... Ja, die zien een fles melk en denken dat het een koeien-ei is. Ja. Wat zijn ze nu? Wat ben je nou aan het doen? Water raspen. Gebruiken we voor de saus, hè? Kijk, dat werd vers gemaakt. Dat is ze natuurlijk ook in een pak. Maar dit werd vers gemaakt. En zo heurde het eigenlijk. Dat is... Ja, nu weten de kiekers direct waarom dat je het in je hebt laten wassen, want er zit zoveel met de vingers in en uit. Oh, lekker dat. Dat is vers, man. Ja, want ik kan ook zien dat heel veel water in de tomaat zit, hè, Frans. Ik moet zeggen dat raspen vind ik ook wel erg handig. Hoe lang moet het vlees, Juliana? 3, 4, 5 minuten hooguit. We doen het nu af, dan kunnen jullie de tijd nemen, hè? Ja, we kijken gewoon rustig mee. Hoppa. De geraspte tomaat gaat erbij. Bij de uitjes en de kastanje champignons. Dit programma zou eigenlijk moeten heten Koken met Ton erbij. Dat is nog eens de naam van dit programma. Hier zit ik toch niks doen. Koken Nou, ik met Ton ben volop erbij. bezig. Ik heb de wien in de lijn, zo is het. En een handje in de zak, maar ik stond Nee, nu- ik ben onzeker, dus ik moet dat hebben. Ja, dat heb ik gisteren toevallig gehoord van een hele bekende kok. Alles wat zich gehoord heb, dat heb je gelijk ook. Ik gooi dat ook zo. Het is er ook niet koken door Tom van. Nee, Het is koken met Tom. dat zei ik nu. Met wil zeggen met. Vroeger wordt het nog eens zo dat ze met het geholpen heeft. Dat kan ik me nog herinneren. Ja? Maar dat tijd is toch wel snel voorbij Hoe was gegaan. het dan? Ik heb me zoiets bij ons hebben nog eens een keer. Je hebt asperges gemaakt en zo die nog gaat snieden. Olijfolie. Ja, dat is zo. Wij worden in Creta. Goed, Kreta? Nee toch. Ook zo echt altijd die olijfolie. Zo. Ja, maar dan geeft het ook heel veel verschillen, hè, een olijfolie. En maar wat zei je, vindt het wel- groentje. Oh, nu gaat het gebeuren. Ai, ai, ai. Daar gaan we. Zit de afslagkaboet. Nee, waarom? Oh, ik denk die geeft van beren. Ja, waar Griekse cognac. Ja. Ja. En hoe gaat het komen? Hè? Dan komen de dikmakers. Nu heb de room, hè. Koken met ton, koken met room. Koken met room, ja. Ja. Ai, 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 jongens. 3 kilo, 4 kilo. Het gaat goed hoor. Met een Ik heb helemaal een oor. Met een laag, joh. De ton werd even de 2 dagen helemaal bijgespijkerd. Zo erg is het ook niet meer. Nee. Ja, dan werden de courgettes weer gebakken, hè. En de aubergine ligt al erin. Oh! Die puntpeppers die gaan er gans in. Puntpeperkaas. Glans erin zeg. Voor kleur ook hè. Dus doen ze ook wel eens grillen, hè. En die rode zijn natuurlijk de puntpaprika's, want dat kan niet missen, hè. Julia, nou kan je een Grieks woord zeggen? In de camera. Ja, dat de kijker die kan dat dan raden. En dan geven wij zijn prijs. Kaliorexie. Ja. Wat? Kaliorexie. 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 Nee, Ja. dan worden we ook kijken. Gewoon even, even mailen of bellen naar TV11. info@tv11.nl of 0475 350061. Hier op de oplossing en we gaan lekker smikkelen. Kaliorexie. Kaliorexie, dat is het woord en Fons betaalt. Oh, dat is een hele verrassing. Je moet er weer sponsoren, het is altijd hetzelfde. Olaf, ik dacht dat zo'n Line was, joh. Olaf, ik dacht dat zo'n Line was, kameraad. Nee? Oh, ik heb de angerberichten gekregen. Eigenlijk moest het geur-tv zijn. Maar binnenkort komt dat bij TV11 ook, we hebben al dialect. En dadelijk krijgen we geur-tv. En dan ruik er dit. En dan vul ik gewoon dat Grieks woord in het Hollands en dan is het, hebben die kip. Aubergines en de crochetjes zijn al klaar. De puntpaprika's duren iets langer. Maar het komt goed. Nu gaat er wat verse knoflook. Oh.
Wat is het? Verse knoflook. Verse. En in de olie, Doen we altijd in olie bewaren. verse knoflook en dat geraspt in olie. Dan drukt er niet uit. Ik zeg het niet meer, hè. Nog een keer. Dit is puntpaprika. Puntpaprika, de puntjes. Ik zeg dat niet meer, hè. Er werden de puntjes met op de i gezet, met de puntpaprika's. Zeg toch, waarom maken we nog steeds een punt van? Ja, omdat het puntig is, hè. Maar daar eens kijken wie voor punten dat hij moet krijgen. Dat is Juliano. Tzatziki wordt gemaakt van Van yoghurt van mij. yoghurt en, als ik me niet vergis, Komkommer, zit het daarachter bij u. komkommers, ja, en wat knoflook, denk ik, hè. Knoflook, dille. Dille, ja. En dan is het helemaal etenbaar. Ho, ho. Jongens, het is toch niet te geloven, zeg. Maar, en dat op de vroege middag. Dat is van de lijn, hè. Voor de ronde lijn. Hè? Ja, ik pak daar zo bestek erbij. Ja, Oh, wacht eens even. Wacht eens even. En dan gaan we erachter. Aan tafel. Kom voor ons, we gaan zitten, jong. We gaan aan tafel. Dat ziet chic uit, hè. Voor ons, jongen. En dat doe ik ook zo lekker. Beste kijkers, die zijn natuurlijk, het ziet er weer heel lekker uit. Wil keer en een keer hebben dat je bij u komt koken. Bel dan gewoon naar TV11 0475 350061 of info@tv11. En dan zeg ik gewoon, smakelijk eten. Fons, wat zeggen ze op zijn Grieks? Volgens mij smakelijk, hè. De kali. Nou, dit is, jongens. Echt dik. Olaf, Olaf is in jouw glasje. kom heel vlot hier zitten. Je weet niet wat ze met. Nou, Juliano, bedankt jongen. Gezondheid. Top. Jongens, rust. Het gaat dus En nog zeker beter snel. slapen met Smakelijk eten, zou ik zeggen. Hè? de Caliorix. Oh, je. Ho, ho.